Fawaka. Mi Namareofa. En dit is Spangtori. Voor de volgende woorden zijn er geen Surinaamse vertalingen. Hagel, sneeuw, ijs, herfst, winter, zomer, lente, maneschijn, zonneschijn, hooikoorts, graden en Celsius. Hoewel er gevallen zijn geweest van hagel in Suriname, komen de overige woorden niet voor, omdat het gewoon niet onderdeel is van ons woordenschat. We hebben namelijk 2 seizoenen en veel van andere dingen komen daar niet in voor. We gebruiken gewoon de Nederlandse benaming. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang-tongo te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.